Welkom Ophiuchus. Let's zien wat komt op voor jullie Ophiuchus. Dus als je bent geboren, 29 november tot en met December 17, je bent een Ophiuchus. Oké, so dat je weet wat is er gebeurd. Deze lezing is voor mensen dat is geboren 29 tot en met December 17. Dus dames en heren, ik zal je adviseren om te leren. Je bent in de 9 huis. En de 9 huis is de huis van geluk. 9 huis en de 12 huis. Nou, Ophiuchus mensen dragen de energie van genezing en daarom zit je in de 12 house. Eerste 2 weken zijn luchtenergie, is de season van de tweeling. Eerste laatste week is de waterenergie. Ik zie dat jullie Ophiuchus krijgen liefde van een kreven. Mensen nou krijgen om te weten some sort of a problematic situatie met de scorpion. Een jong scorpion gaat liefde aan jullie Ophiuchus versturen. Conflicts in de huis of geld samen met u en een crave. Mensen krijgen inzichten, some sort of emotional situatie thuis. Oplossing komt van wekens door. Mensen krijgen inzicht van some sort of a problematic situatie op de workfloor. Mensen krijgen inzicht over een crave vanuit het buitenland. En mensen nou recognize dat deze crave uit de waarheid niet gesproken eind komt voor een buitenlander crave. Emotional situatie is in de huis. Heel veel mensen krijgen heel veel data en informatie over wat is gebeurd. Some sort of communicatie komt naar jou naartoe. En die communicatie dat komt, hebben mee te maken. Dus verwacht some sort of communicatie vanuit een onderstaat of zo. Informatie is nou boven water gekomen. Nou, problematic situatie met jullie en je vrouw, met de kreefvrouw. Conflicts met vrienden en kennissen. Een jong visperson, verandering komt voor een jong visperson en zijn vrouw. En de oplossing komt omdat ze nou krijgt some sort of inzicht over a problematic situatie in een family. Eind is hier omdat data en informatie is nou boven water gekomen en some sort of informatie dat komt van het buitenland. Mensen nou krijgen dat een kreefvrouw heeft heleboel geld genomen. Een ram en een kreefvrouw. Een ram en een kreefvrouw dat is getrouwd. Hebben heel veel geld verdiend aan de valse genopenheid. Dus het is een situatie waar jullie Ophiuchus is nou achtergekomen dat de kreefvrouw heeft jullie opgelicht heleboel geld. Oké. En deze kreefvrouw zit vanuit het buitenland. En mensen snappen het. Yes. Dus mensen in authority nou is achtergekomen dat de kreefvrouw hebben jullie Ophiuchus. Een buitenlandse kreefvrouw hebben jullie Ophiuchus opgelicht heleboel geld. Conflicts in je geldhuis. Heleboel conflicten. En het gaat over een bank, financial institution, blijft trouwen naar jullie Ophiuchus, omdat die recognize wat is gebeurd. Buitenlanden hebben en gehoop die recognize dat de crave buitenlanden hebben heleboel geld, some sort of a contractual overeenkomst en heleboel geld genomen aan de volste benodigdheid. De rechten hebben nou een crave gepakt voor de oplichterij van helemaal, en het is een buitenlandse kreeg, want een scorpion nou zit te vertellen over deze kreeg en zijn familie en hoeveel geld, omdat mensen nou recognize dat de samenwerking van een ram en een kreeg
Mensen in authority komen achter hoeveel geld deze crave heeft opgenomen. A bank financial institution krijgt in zich some sort of a contractual overeenkomst wat a crave have. Mensen recognize a crave is niet degene. Een heleboel problemen voor een scorpion. A scorpion man nou kom achter en recognize verandering. Kom op voor een scorpion. Een vriend van jullie, dat is een scorpion, some sort of a verandering. Verandering kom op voor een maakpersoon. Emotional situatie voor een maakpersoon. Een eind voor some sort of a huwelijk voor een maakpersoon, some sort of a contractual overeenkomst wordt beëindigd. Mensen recognize dat a weeskal of a fraud gecreëerd in het buitenland en dat er informatie komt en mensen nou krijgen inzicht en recognize wat de weeskal man heeft gedaan. A tower moment is here. And the tower moment come up in the house of the scorpions where some sort of a oplossing informatie come out and mensen krijgen heel veel inzicht over een problematieke situatie. Eind is here for a vis person. Mensen now recognize wat een vis en zijn vrouw heeft gedaan. Eind voor een visman en zijn vrouw. Omdat deze visman en zijn vrouw have some sort of a problematieke situatie gecreëerd. Een oplossing komt voor een steenbok persoon, omdat mensen krijgen inzicht en rust in de tent voor een steenbok persoon, omdat mensen recognize dat een steenbok persoon was opgelegd. And is here for a waterman mens. A waterman mens have iets gedaan dat was niet door de bocht. This is a buitenlanders persoon en een maag vanuit het buitenland, een maagman. Een eind is here voor een maagman. This is a buitenlander maagman, omdat mens is nou van op de hoogte en recognize wat deze buitenlander maagman heeft gedaan. Heel veel agressive, hunger, boosheid komt omdat een tweeling wordt gepakt voor diefstal. Deze tweeling is een buitenlander persoon. Dus je ziet de energie van 9. Een tweeling wordt opgepakt voor... het is zoals als deze tweeling hebben een fraud gecreëerd. Some sort of a communicatie is nou boven water gekomen bij die nou recognize wat de tweeling heeft gedaan. Dus de tweeling in het buitenland is opgepakt. Mensen krijgen informatie over deze tweeling en recognize dat deze tweeling, de 9 van zwaarden, een tweeling in het buitenland is ontslagen, omdat mensen recognize dat deze tweeling uit de waarheid niet gesproken. Dus een groot diefstal in een bank financial institution. Deze tweeling had some sort of a contractual overeenkomst gecreëerd of genomen. Deze tweeling hebben heel veel geld opgelegd, genomen onder valse benodigdheid. Dus als je recognize boodschappen Ophiuchus mensen in authority now recognize what a crave and a Leah have gedaan. And the eind is here for a vis en zijn vrouw. En de dood, want die nou is achterkomen wat een vis en zijn vrouw heeft gedaan. A bank financial institution recognize that some sort of a contractual overeenkomst that iemand creëert. Some sort of a bank account and some sort of a contractual overeenkomst gebruik door te gebruiken als steenbokperson data en informatie. Mensen nou recognize dat a crave in het buitenland have heleboel geld genomen en gestolen. This is a young buitenlander crave. En now die recognize dat deze crave have samen met een tweeling gecollaboreerd en have heleboel geld genomen. Ik zie heel veel boosheid. En de boosheid is doordat als iemand heeft gewonnen. De boosheid is dat die heeft gepakt aan vismensen.
for some sort of a fraud, because there's a vis mensen dat hebben sommige van jullie die fraud heleboel geld en die is kapot. Dus het problematic situatie wordt opgelost, want mensen is nou van op de hoogte en krijg om te weten some sort of a oneerlijke situatie dat was on the hand. En ik zie dat de vismensen recognize dat de tweeling was niet goed bezig, oké? En dus hier zie je dat mensen in authority recognize dat een kreefvrouw heeft heleboel geld genomen aan de volste benodigdheid. Deze kreefvrouw hebben jullie Ophiuchus of jullie Ophiuchus kunnen recognize dat deze kreefvrouw creëert een grote diefstal. De hand is hier voor een boodschappenvrouw. Mensen recognize wat de boodschappenvrouw en een vis heeft gedaan. Dus een boodschappenvrouw en een vis heeft iets gedaan dat was niet door de bochten en deze mensen worden opgepakt. Een vis en zijn vrouw wordt opgepakt voor een diefstal. Dan zien wij die energie van een vriend, een kennis en een scorpion. Nou maakt ze zorgen. Een scorpion vriend of kennis maakt ze nou zorgen. Omdat een Leo heeft iets tegen een Leo heeft iets tegen scorpion gedaan. En deze Leo is kapot. Dus heleboel hoofd begint te ruilen. In je huis of geld, some sort of a conflict met een bank financial institution. Dat is gebeurd. Mensen krijgen inzicht, je krijgt some sort of a nieuws daarover. Verandering is hier voor een maakmensen, some sort of a contractual overeenkomst dat de maakmensen en een vis hebben wordt beëindigd, oké? Emotional situatie met some sort of a contractual overeenkomst en de maakmensen hebben nou inzicht dat de partner misschien had some sort of a the partner had some sort of a affair of so. Heel veel mensen had creëer problematic situatie voor een steenbok, omdat dit is de 3 van staven. En jullie Ophiuchus gaat zorgen dat de steenbok is goed terechtgekomen na een eerlijk spelletje dat een groep van mensen heeft gedaan. Mensen nou recognize dat een crave hebben heel veel geld voor some sort of a crave dat is getrouwd met de tweeling of dat is samen met de tweeling of dus de zus van de tweeling. Samen met de tweeling hebben een heleboel geld, some sort of a contractual overeenkomst en helemaal geld ging verdienen. Oké? De 6 van staven. Mensen recognize wat een weeskalman in het buitenland heeft gedaan. Mensen recognize dat een weeskalman heeft een fraud gecreëerd. Deze man wordt gepakt in het buitenland. Oké. Dan een eind is hier voor een maagman. Een maagman, een buitenlanderman heeft iets gedaan. Deze man heeft geverdiend heleboel geld, maar er is zoiets als nou, mens is nou achtergekomen wie deze man is, want dit is die energie van heleboel geld dat een buitenlander man, en ik kom op als een maagman, dus kan een autodealer of some sort of a autodealer. Deze mens is opgepakt voor some sort of a dader, omdat die recognize dat deze maagman is zoiets als I work by an autodealer of so. I've iets gedaan dat was niet door de boken. Some sort of a problematic situatie in het buitenland wordt opgelost omdat er was een grote diefstal dat was creëerd. De rechter komt keihard op een scorpion. De rechter recognize wat een scorpion in je family heeft gedaan. Some sort of a argument. Mensen boosheid. Het einde omdat een boosheid, want een vis
Er is boosheid en een vis is zeer boos over een problematische situatie. Dus hier zien wij emotie in de family, heel veel emotie. En het is zo, het says de emotie is door iets wat de scorpion heeft gedaan. Maar een scorpion family is in een heleboel problemen, omdat mensen krijgen in zich en some sort of a communicatie en recognize wat een scorpion family heeft gedaan. Dus dames en heren, het is een heftige maand voor jullie Ophiuchus, omdat jullie Ophiuchus zit helemaal vuur uit de blosten. En dat is wat gebeurt. Je hebt the goddesses of Inona, and that is number 14. This is verandering, kom op voor een ram, een leeuw en een boodschatten in de family. Nummer 5 is nog verandering in je financial status, verandering thuis, verandering op de workfloor voor jullie Ophiuchus. Dan 32 en nog 5, huge verandering. 3 keer 5 is huge verandering. En 32 is 5 en this is Maria Kela, and this is a goddess, and this affect tweeling, weeskal en watermensen. Dus daar. En 9, dus groot verandering. Een eind is hier voor a crave. 9, transition. For the family, transition. For short-term contractual situatie, transition. For sommige van jullie with some sort of a communicatie that is and wel doorgekomen, some sort of a eind is here. En jullie Ophiuchus wordt blij dat deze beëindiging is eindelijk, dat je kan nou rust nemen en hoeft niet alle vuur uit te bossen. Ik wens jullie een fijne maand. Namaste.